Ja, we hebben vandaag Mike Eeman uitgenodigd om de allereerste openingsvlucht met onze nieuwe helikopter te doen. Voorheen vlogen we meestal met hexacopters. Dat zijn drones met 6 rotoren. Ook ontzettend stabiel, maar deze helikopter is verreweg nog stabieler. Dit is een Pelican X1 en het is volledig ons eigen model. En dus we hebben hem geassembleerd uit verschillende onderdelen waarvan wij denken dat de beste combinatie geeft. De piloot heeft een bereik van 2 kilometer, maar we vliegen op Aruba nooit hoger dan 200 meter, omdat je hier natuurlijk air traffic hebt. Ja, we zouden het in kunnen zetten voor politieassistentie, crowd control en natuurlijk ook inspectievluchten. En we zijn echt met kleintjes begonnen. En steeds een stapje groter en nu vliegen we wel met het grootste model beschikbaar.